Madeleine van Torenburg, CDA-Kamerlid. En Theo Doornleijers, hoogleraar jeugdpsychiatrie, onder meer. Morgen debatteert de Kamer over de plannen van staatssecretaris Steven, waar ik het al even over had. Laten we een beetje in de chronologische volgorde debatteren en beginnen met wat een belangrijk punt is, namelijk het verhogen van de maximumstraf voor jongeren van 2 naar 4 jaar. Heeft dat zin, vindt u? Nee. En vindt u dat? Soms. Wanneer? Als je ervoor kiest om het jeugdstrafrecht van toepassing te verklaren voor jongeren tot 23 jaar... dan is het verstandig om ook iets aan het strafmaximum te doen. Want wat zullen we anders zien? Dat rechters niet snel zullen kiezen voor het jeugdstrafrecht. Ze kunnen, dat hebben we ook gezien in 1995, toen de straffen omhoog gingen voor jeugdigen. Toen gingen veel minder rechters kiezen voor het volwassen strafrecht. Dus juist omdat ze wat meer ruimte hebben binnen het jeugdstrafrecht, kunnen ze daar ook binnen blijven. En wij willen nu, en dat is de grote winst van deze brief. In plaats van? Dat je jeugdigen vanaf 18 tot 23 jaar voor het volwassen strafrecht berecht. Ja. Maar goed, dat neemt niet weg dat die maximumstraf, die is al een keer verhoogd van 1 naar 2 jaar. Die gaat nu van 2 naar 4 jaar als staatssecretaris zijn zin krijgt. Dat er dus jongeren dan mogelijkerwijs zo lang in die gevangenis komen, waar of niet? Zou kunnen, maar dat zou ook terecht kunnen zijn wanneer je het hebt over jongeren van 19, 20, 21... die al eerder bepaalde delicten hebben gepleegd. Ik heb wel gezien in een jeugdinrichting, wanneer je jongens heel erg kort hebt, kun je er heel weinig aan veranderen. Zeker als ze wat ouder zijn. Dan kun je niet denken dat je in een paar maanden tijd, waarin ze alleen maar bezig zijn met hun strafproces, krijg ik nog 30 dagen, krijg ik nog 30 dagen, wat zal de rechter zeggen? Dat je in zo'n periode zo'n jongeren al kunt bereiken. Dus het gunstige van zo lang in de gevangenis zitten is dat je er meer mee kan doen. Ja, je meer tijd hebt je zult ze naar school moeten laten gaan in instellingen. Is onderwijs. Je zult ze moeten behandelen. Als je ze kaal achter een plank zet, dan schieten we daar niks mee op. Nee, maar dat gebeurt, daar is iedereen het over eens. Nee, dat is niet mijn ervaring. Meneer Doornleijers. Nou, ik vind dat u een beetje appels en peren, dat is tegenwoordig een bekend fenomeen in de Tweede Kamer in ieder geval, vergelijkt. Namelijk, u zegt, als je die jongeren kort in de jeugdgevangenis hebt, dan heeft u het over voorarrest, over preventieve hechtenis. Dat duurt in principe maar een paar maanden. Maar je kunt natuurlijk, maar op dit moment kun je natuurlijk jongeren ook 6 jaar in een pijmaatregel of 7 jaar zelfs vasthouden. Dus om daarvoor de gevangenisstraf op te hogen tot 4 jaar is echt niet nodig. En wat ik en met mij dus een aantal collega's zo erg vinden, is dat het helemaal niet onderbouwd is. Waarom 4 jaar? Waarom niet 2,5 jaar of 3 jaar of 5 of 10 jaar? Het is een volstrekt willekeurig getal wat gekozen is en wat in ieder geval niet onderbouwd wordt door enig wetenschappelijk onderzoek. De staatssecretaris begint zijn brief met dat er tegenwoordig zo'n mooi hersenonderzoek is gedaan. Nou, dat is natuurlijk prachtig dat hij daar aan refereert. Maar hij vergeet dat dat hersenonderzoek juist laat zien dat straffen niet helpt. Want? Wat heeft dat met elkaar te maken? Wat laat dat hersenonderzoek? Omdat je mikt met straffen. Als een peuter zijn vingers in de suiker sopt, dan krijgt hij een tik op die vingers en dan mik je erop dat hij dat afleert, dat gedrag. Maar we weten nu dat dat in de adolescentie niet meer zo werkt. Dat geen peuters meer zijn. En op dit moment doen we zelfs onderzoek in de hersenen met scantechnieken om te zien hoe dat dan precies gaat. Dat strafeffect, dat dooft uit. Dus dat kan je een keer doen en dat kan je 2 keer doen. Maar bij de zoveelste recidive werkt dat niet meer. Het is dus niet afschrikwekkend, zegt u? Het is niet afschrikwekkend. Nog even los van het feit dat jongens, ik weet niet of ik gisteravond die jongen met het oog op morgen hebt gehoord. Nee, die zegt, ik heb een fantastische tijd gehad. Ja? Fantastische tijd gehad in de inrichting. Veel geleerd. Ik kreeg mijn natje, mijn droogje. Ik ging naar school. Ik ging vroeger nooit naar school. In de inrichting ging ik naar school. Dus ik vind een opname geen slechte zaak. Maar om dat nu aan 4 jaar te koppelen, dat valt uit de lucht. En dat is op geen enkele manier onderbouwd. Ja, hoe komt u aan dat getal van 4 jaar, mevrouw Van Toren? Weet ik niet. Ik kom niet aan het getal van 4 jaar. Ik ben het eens met de heer Doornleijers dat deze staatssecretaris in zijn uitwerking van het adolescentenstrafrecht, wat een gedachte is van het CDA, om juist aandacht te besteden aan die groep tussen 18 en 23. Maar deze staatssecretaris heeft natuurlijk het onderdeeltje, het punitieve, het strafrechtelijke deel, iets beter uitgewerkt. Dus daar zullen we hem morgen ook absoluut op bevragen. U heeft niet gevraagd hoe komt u eigenlijk aan 4 jaar? U dacht, dat vind ik wel goed. Daar gaan we morgen over spreken. Ja, maar vindt u het goed, die 4 jaar, of niet? Ik vind het goed in die zin dat toen wij de vorige keer de straf verhoogden, toen gingen veel meer rechters kiezen voor het jeugdstrafrecht. Wanneer je nu ook jongens van 23 jaar
onder het jeugdstrafrecht wil berechten, dan moet je daar iets meer tijd voor nemen, als gaan rechters het niet doen. Nee, maar het blijft zo dat die rechters de mogelijkheid houden, en het Openbaar Ministerie, om die jongeren van 21, 22 jaar volgens het volwassen... Ja, wanneer gebeurt dat zelfs, eigenlijk? Dat gebeurt op dit moment dus heel weinig. In Almelo experimenteren ze daarmee met heel veel succes. Helaas is dat succes een subjectief succes, want ik vind dat de rechtspraak bijzonder weinig Maar wat gebeurt er dan in Almelo? Nou, dat bij elke 18, 19, 20-jarige wordt eerst gekeken, kunnen we met het jeugdstrafrecht uit de voeten. En dan pas, als er argumenten zijn om dat niet te doen, wordt die volgens het volwassen strafrecht vervolgd. Zullen we het iets concreter maken aan de hand van wat voorbeelden uit de recente geschiedenis? We hebben bijvoorbeeld Moerad D. gehad. Die jongen die zijn leraar in die scholengemeenschap neerstak, geloof ik. Dat hebben we op een rij gezet. Het zal even duren. Die was 16 jaar. Nou, hij schoot de conrector dood. En heeft 5 jaar gevangenis en tbs gekregen. Hoe past dat nou in de discussie die hier nu gevoerd wordt? Wanneer er iets met deze jongen aan de hand zou zijn, dus dat er een ontwikkelingsstoornis is of er iets anders aan de hand zou kunnen zijn, zou je nog eerder in het jeugdstrafrecht kunnen blijven, een pij opleggen. Wat is dat, een pij? Een pij is wat ze wel eens vergelijken met een TBS. Dus een plaatsing in een inrichting voor jeugdigen. Een jeugd-TBS? Ja, dat is iets meer gericht op behandeling dan jeugddetentie. Maar ook jeugddetentie is gericht op behandeling, opvoeding en resocialisatie. Dus deze jeugdigen zou in het nieuwe model een jaar korter krijgen? Mogelijk een jaar korter, maar je kunt natuurlijk ook nog steeds in het jeugdmodel een pij krijgen. En dat kan ook langer. Daarvan zijn we ook aan het kijken, zou een pij onder omstandigheden moeten kunnen doorgaan in de TBS? Ik heb soms als directeur jongens moeten laten gaan, omdat de TBS voor de jeugdige erop zat. En ik had niets meer achter de hand en ik wist zeker dat hij een gruwelijk delict zou plegen. Daar sta je dan naar te kijken als hij een poort uitloopt. Dat kan niet. En daar zou je wel op moeten letten. Ook in het begin van deze uitzending dat u met incidenten Het zijn geen incidenten. Ik heb 6 jaar jeugdinrichting geleid. Ik heb heel veel van dit soort dingen gezien. 6 niet elke dag. Dat zijn er, heb ik me laten vertellen, 7, het zijn er 2 per jaar. Ja. Jongeren die dus uiteindelijk toch zodanig recidiveren dat ze in de TBS komen. Ja. Het zijn er 2 per jaar. Maar dat ze al een delict hebben gepleegd waardoor ze opnieuw in de TBS komen. Kunnen we dan met elkaar kijken? Jawel, maar het hoe je dat rare is in die gevallen dat die jongens die hebben dus al 6 jaar met een pijmaatregel, met een jeugd-TBS-maatregel in de inrichting gezeten. In die inrichting hebben zich incidenten voorgedaan. En die incidenten zijn niet aangegrepen, dus via aangifte bij de politie, om er een nieuw strafproces van te maken. Want dan hadden ze op die manier gewoon TBS kunnen krijgen. Nog even terug naar Moerad D. en ook wat uw opvatting daarover is. Want dat is natuurlijk een daad geweest die heel Nederland geschokt heeft. Ja. Dat is vaak ook een reden voor een zware straf. Ja. In dit geval dus voor het volwassenenstrafrecht. Ja. Dat is een uitzondering, maar dat gebeurt dan. Ja. Vindt u nu ook, gelet op het wetenschappelijk onderzoek voor het brein, dat ook deze jongen geen zinvolle straf heeft gekregen? Omdat hij er toch niet van opknapt. Nou, ik moet natuurlijk oppassen om iets te zeggen over die jongen, omdat ik hem helemaal niet ken. En ik ben eerder op mijn vingers getikt dat ik met psychiatrische termen werkte zonder dat ik iemand onderzocht had. Dus wat ik zeg ik uit de krant. En dat hebt u allemaal kunnen lezen. En dat is dat het een extreem gestoorde jongen was. Die ook nog eens een keer, dus hij was zwak begaafd of zwakzinnig zelfs. Hij kwam uit een buitengewoon gestoord en crimineel gezin. En hij schijnt zich 's ochtends met een fles whisky zichzelf dronken gevoerd te hebben. En komt dan tot zo'n daad. En dan heb je dus een heel aantal zeer ernstige risicofactoren die op die dag samenkomen, waar dan op een afschuwelijke manier die man van die school dupe aan is. En nu de zin van de straf? En de zin, ik denk dat als iemand zo gestoord is, dat een straffen, dat doet niks meer. Dan doe je dat alleen maar om de maatschappij genoegdoening te geven. Bij zo'n jongen die zo gestoord is, werkt straffen niet. En zeker niet proberen te voorkomen dat hij het nog een keer gaat doen. Bovendien is dat niet in vragen, omdat die jongen nog steeds vastzit. En waarschijnlijk nog heel veel jaren vast blijft zitten. Dus het recidieve gevaar is tamelijk klein. Ja, maar goed, u zegt het werkt niet voor de jongen, maar het werkt wel voor de samenleving. Ja. Maar dat is dus een heel ander doel van straffen. Ja. En als je nu zegt, deze jongeren van 16, 17 jaar, waar de staatssecretaris de straf wil verhogen tot 4 jaar, dan doe je dat voor de samenleving. Maar de vraag is of de samenleving er uiteindelijk mee gediend is. Want we weten dat straffen ook als een boemerang werkt. En dat als die jongens vrijkomen, dat ze nog veel harder tekeer zullen gaan. En dan kun je zeggen, ja, maar dan zijn we in ieder geval 4 jaar van ze af. Maar als je daarna des te harder gepakt wordt door de jongens, dan weet ik niet of dat nou echt is wat we beogen met strafverzwaring.
Nou, ik zit eraan te denken als de jongen 15 was geweest. Ja. Dan hadden we dus geen gevangenisstraf en TBS kunnen hebben. Dan hadden we hem niet zo lang kunnen insluiten als we nodig zouden vinden met elkaar om hem weer veilig te maken voor de samenleving. Stel dat hij dan in een bijinrichting was geweest. En ik ken dat soort jongens. En dan gaan we ze na 6 jaar gewoon naar buiten sturen. Ook al zijn ze nog even gevaarlijk. Zonder dat er wat gebeurd is, bedoelt u? Nou, dat er wel wat gebeurd is. Maar bij sommigen die zo gestoord zijn en zo'n achterstand hebben opgebouwd. Ja, dan ben je in 6 jaar niet klaar. Dat zien we natuurlijk in de TBS. Daarom hebben we, het is niet plezierig, maar hebben we toch een longstay. Bepaalde mensen moet je echt nooit meer vrijlaten, omdat ze te gevaarlijk zijn. Maar toch is die oplossing hebben we niet voor jeugdigen die even zo gevaarlijk zijn. Maar toch is het wonderlijk dat ook daar geen cijfers over bestaan. U zegt van, ik ken die jongens en ik weet dat ze gevaarlijk zijn als die pij ophoudt na 6 jaar. Maar ik heb ze teruggekregen met de meest gruwelijke delicten, dus ik zeg het niet zomaar. Nee, maar toch, als je kijkt naar het wetenschappelijk onderzoek, dan zie je dat in de TBS niemand terechtkomt die vroeger met een pij behandeld is geweest. Dus er gebeuren andere dingen en we weten niet wat. Als je jeugd-TBS hebt gehad, dan heeft dat in die zin geholpen dat ze later niet in een gewone TBS terecht zijn gekomen. Nou ja, dat zijn cijfers die ik niet herken, want ik weet zelfs jongens die bij mij vastzaten, zaten daarna in de PI Vosveld op de afdeling van de TBS. Dus ik herken die cijfers niet. Nee, maar... Ik heb die jongens gezien en ik vind dat wij met elkaar moeten gaan nadenken hoe je jongens die na een eind van hun behandeling nog steeds gevaarlijk zijn, dat je die op een fatsoenlijke manier kunt doorbehandelen. Maar wat belangrijker is bij wat wij morgen bespreken in de Kamer, dat is juist, en dat is denk ik veel aardiger om het daar ook over te hebben, dat de wat oudere jongeren, dus 21, 22, tot 23, dat je die eindelijk recht kan doen, omdat sommige jongeren daarvan een verstandelijke achterstand hebben, waardoor ze eigenlijk 15, 16 zijn. Dat soort jongens konden we vroeger niet, of meisjes, die kunnen we nu niet een jeugdbehandeling geven, niet in een systeem in hun gezin behandelen, waar ze vaak nog wel onderdeel van uitmaken. Dat is de grootste winst van deze brief. Daarom hebben wij als CDA hier zo voor geknopt. Daar zitten wij helemaal op één lijn. Natuurlijk gaat deze staatssecretaris van VVD-huizen daar aan een wat zwaarder tintje aan geven. En wij zullen met elkaar kijken. Mag ik nog even een belangrijk punt in het midden brengen? Namelijk, is het klimaat van harde straffen, is dat een politiek klimaat of is dat gewoon een beleidskeuze waarvan je zegt, nou, dan werkt dat beter? Past het in het algemene klimaat van in Nederland wordt er nu tegenwoordig gewoon, is er een roep om harde straffen? Nou, dat is dus het politieke klimaat. Ja, maar er is dus geen enkele wetenschappelijke evidentie dat dat gaat werken. En ik ben nou eenmaal wetenschapper, dus daar vaar ik op. En dat als de politiek een andere keuze gaat maken, dan zal dat wel zo zijn. Maar ik kan dat niet vanuit wetenschappelijk onderzoek ondersteunen. En dat gaat en over hersenonderzoek, maar dat gaat ook over epidemiologisch onderzoek. Dus dat we die jongens heel lang gevolgd hebben om te kijken hoe het daarmee gaat uiteindelijk. Er is geen enkele ondersteuning om dit te doen. Waar komt het vandaan, denkt u, politiek gesproken? Nou, ik geloof die gorilla die we net zagen, weet je wel. Ja, en die overigens, want u zegt dat die heel vriendelijk zijn. Maar ik hoorde toevallig toch een paar weken geleden het verhaal van een kleindochtertje van een vriend van me. Die in zo'n wildpark ineens door zo'n beest meegesleurd wordt. We hebben Bokita ook nog in ons. Precies. Maar toch even, kijk, u zegt er zijn allemaal geen redenen voor vanuit. Maar dat is met name vanuit het slachtoffer gedacht. En kennelijk is er in de samenleving ook een gevoel van mensen die zeggen van het is toch een schande dat en dan vul het maar aan en vul het maar uit. Daar geeft u toch ook gehoor aan? Namelijk, geeft mensen een langere straf, want ze hebben hele nare dingen gedaan. Wel ook in de ogen van het slachtoffer is enige genoegdoening absoluut gepast. Maar wat belangrijker is dat wat we nu zouden doen, een jongere van 21, 22, 23 jaar, die we 4 jaar straf geven, die zetten we in het volwassen circuit. Ja. En wat wij nu willen, is dat je deze jongeren, omdat we zien dat ze zwak zijn, in het jeugdcircuit plaatsen. En helemaal wat zo goed is aan Almelo, dat willen wij ook overnemen. Zullen we morgen ook inbrengen in het debat. Laat jeugdofficieren hier naar kijken. Wat mij ook altijd zo vreselijk stoort, is dat als je binnen het OM de held van de dag bent, dan ben je een officier in de zwaarkrie. Weet je, dat allemaal in de zware criminaliteit. Maar de echte goede jeugdofficieren, die zijn zo'n goud waard. Dus laten wij die juist opwaarderen. De jeugdofficieren moeten zich met deze jongeren bezighouden. Kinderrechters moeten op zijn minst onderdeel uitmaken van de rechtbank. Dat zijn mensen die snappen die plannen, die snappen. Dat zal een discussiepunt tussen u en de PVV en de VVD worden. En ik steun u van harte. Maar het gaat nu even om die 16, 17-jarigen. Ja. Wij hebben als land het verdrag voor de rechten van het kind ondertekend. En daarin staat dat wat staatssecretaris Teven wil niet mag.
we mogen geen, en daar hebben we ons aan gebonden, met heel veel andere Europese landen, we mogen 16, 17-jarigen, dat zijn minderjarigen, mogen wij niet langdurig straffen. En we mogen ze niet opsluiten, niet langer dan dat mogen echt we wel. strikt We hebben er een noodzakelijk. voorbehoud op gemaakt. Alle juristen hebben er naar gekeken. We mogen het wel, maar de wens is natuurlijk dat een jongere van 16, 17 uiteindelijk via het jeugdstrafrecht aangepakt kan worden. Met de ruimte die we daarvoor nodig hebben. En dat we ook de oudere jongeren ook binnen datzelfde bereik kunnen brengen. Laten we ons daarop richten. Dat is de winst van deze brief. En daar zal het debat morgen ook voornamelijk over gaan. De brief was van staatssecretaris Steven. Goed, die wordt morgen behandeld in de Tweede Kamer. En we zullen kijken of er een meerderheid te vinden is voor zijn plannen. Of dan dat er eventueel gewijzigd worden. Omdat Ik denk het gewijzigd. Ja, uiteraard. Omdat ze gekeken hebben nu naar u geluisterd. Ja. Naar ons samen. Ja. Ja.